Dit is Bilal. Hij verhuisde in 2014 van Marokko naar Brussel. 6 maanden later sprak hij Nederlands. Fahad wil zo snel mogelijk zijn diploma en een nieuw leven starten in het buitenland. Nora wil zo lang mogelijk thuis blijven wonen, toch tot de dag dat ze zal trouwen. En ik ben Reyan. Bilal, Nora, Fahad en ik zijn klasgenoten in het 6e jaar toerisme van het Imelda Instituut. We stonden klaar om de wereld te veroveren, maar toen was er corona. Dit is ons verhaal van de afgelopen weken en maanden. Dit is het laatste jaar. On va manger. Bon, j'ai trop faim. Bismillah. Ik heb weinig vriendinnen. Ik vind dat niet erg, want ze zijn de beste mensen die ik ooit kan hopen in mijn leven. Bonjour madame, vous allez bien? Bien, bien. Je l'aime trop cette prof. Donc jeudi, vendredi prochain, Mondeling. Ouais, mais justement, quand vous avez Mondeling, moi j'ai schriftelijk. Et quand vous avez schriftelijk à l'école, moi j'ai Mondeling. Voor mij, een vriend, dat is iemand op wie je kan rekenen. Het is iemand die je kan vertrouwen en die eerlijk tegen jou is. Dus wanneer je iets fout doet of je niet juist bent met iets, dan zegt hij die wel, kalmeer u. Of gewoon, ja, die helpt je om beter te worden en zo. Si je t'énerve à ce point-là, dis-moi pourquoi t'es amie avec moi. Si je t'énerve par moment, mais... Ah, parce qu'une fois que tu m'énerves, on doit plus être amis. Genre, dans tes amitiés, elles disent plus. Non, mais jamais tu me l'as dit. Si un truc t'énerve, il faut me le dire. Et pourquoi tu me l'as pas dit hier? Mais je t'ai dit hier, je t'ai dit tu me saoules. Mais moi aussi, je t'ai dit tu me saoules. Mais voilà, c'était ça. On parlait de quoi juste avant? Af en toe, ik word boos op mensen, maar dan denk ik dat er altijd steeds iemand boven mij is en die kijkt naar mij. Dus ik probeer me te kalmeren en zo. Niemand is perfect. Ik probeer zoveel mogelijk goed te zijn, want ja, dat is wat er gevraagd wordt van mij. Wanneer je positief bent, wanneer je goed bent met anderen, krijg je altijd terug wat je gegeven hebt. Wij zijn ons daar heel sterk bewust van dat wij willen strijden en inzetten op die gelijkheid van man en vrouw. Bilal, jij zegt een vrouw moet afstand houden. Ja, wanneer een vrouw 6 uur aan het werk is met andere mannen enzovoort en je zit haar alleen maar 3 uur enzovoort en daarnaast gaan jullie slapen, dan is het niet meer jouw vrouw, dat is de vrouw van haar collega. Zit je dan met vrouw? Nee. En als je gaat werken bijvoorbeeld met andere vrouwen, ben je dan de man van die vrouwen? Maar wie zegt ik nu dat ik met andere vrouwen ga werken? Je kan dat niet weten. Ik doe mijn werk tijdens mijn pauze, ik ga buiten, ik eet en ik kom terug, ik doe mijn werk en dan ga ik naar mijn familie terug. En als jouw vrouw dat doet? Ik ga niet werken. Voor mij, jouw vrouw is uw schat, uw trésor. Dus ze mag niet met iedereen gemengd worden. Misschien zijn er mannen die andere ideeën gaan hebben. Ik ben een man en ik weet dat over wat ik spreek. Dat is niet omdat ik dat niet wil, maar dat is gewoon om haar te beschermen. Als we kijken vandaag, kan je nog met 1 inkomen rondkomen? Ik denk dat de vrouw van vandaag die studeert niet om thuis te blijven. Ze wil onafhankelijk zijn. Ze wil niet wachten tot de man thuis komt en geld spreekt. Wacht, maar ook niet alle vrouwen willen per se gaan werken. De meeste wel. Ja, de meeste misschien. Het gaat het moment zijn dat ze zelf gaat beslissen bijvoorbeeld om thuis te blijven, want eens dat je aan kinderen komt, wie gaat met de kinderen blijven? Pourquoi est-ce que waarom? Nederland. Wanneer je gaat werken, waarom zou je geen tijd hebben voor kinderen? Ik leef alleen met mijn moeder en ik ben nooit alleen thuis gebleven. Nooit. Dat is niet omdat je een vrouw bent dat je werkt, dat je niet de twee kan doen. Er is geen positie waar je moet zeggen de vrouw moet daar en de man moet daar. Je moet gewoon de taken verdelen in 2. Iedereen is gelijk. Voor mij mag de vrouw werken als ze studies doet en al. Dat is voordat zij zelfstandig kan zijn als zij werkt. Maar dan vind ik toch nog dat een vrouw een andere soort verantwoordelijkheid heeft thuis. Dat betekent niet als man dat je niks niet moet doen. Als je een kind wilt, moet je er ook voor zorgen. Maar als ik bijvoorbeeld tot 's avonds laat werk, dan wil ik wel graag thuiskomen met eten aan tafel. Ik zal zeker mijn vrouw helpen met schoonmaken of eten voorbereiden enzovoort. Maar bij mij, ik zou graag dat ik een familie heb en zo, zoals mijn ouders. Ik heb de perfecte voorbeeld van mijn vader gekregen. Hij heeft voor ons gezorgd. Hij was altijd daar, heeft ons boodschappen in ons omgekleed. En mijn moeder heeft nooit gezegd... Je hebt meer emotie nodig dan je vader. Maar hij mag zo denken, hè? Maar ik mag dat zo denken. Maar mijn vrouw, dat is toch mijn leven? Ik kies wat ik... Mag ik iets zeggen?
Ja. De tijden veranderen. Ik denk zeker dat het allemaal belangrijk is dat we zelfstandig zijn en dat we ons inkomen verdienen. Maar zorg dat het uw keuze is. En dat is heel belangrijk. Stel je eens voor, je wordt verliefd op een vrouw en tu n'aimes rien. En steeds voor die vrouw wil werken, ze wil werken. Wie zegt liefde? Wie zegt u, ik ga verliefd trouwen? Ik hoop het voor u. Ik wens het u toe, Bilal. Mevrouw, dat is toch niet verplicht? Nee, dat is niet verplicht. Ik wens het u toe. Dat is niet dezelfde manier van denken. Ik wens u alleen heel veel liefde toe, Bilal. Dat wens ik u toe. En jullie allemaal. Bon, on y va. Ik boks nu al 3 of 4 jaar. Dat helpt me ook om mijn agressiviteit en mijn impulsiviteit te uiten. Als ik zie dat mensen boos zijn, tegen mij roepen of zo, dan word ik ook snel boos. En ik sla niet of zo, maar ik heb een agressief gedrag. Non, non. Voilà. Et low kick. Low kick. Plus haut là. Je peux faire maintenant? Il y a un problème ou... Non, parce que t'es pas actif, tu parles pas ni rien. Est-ce que t'aimes bien la boxe? Pourquoi t'es là alors? T'aimerais faire un autre sport? Foot. Ah, tu préfères la natation? Ik zal nooit ouders begrijpen die hun kinderen verplichten om dingen te doen. Dat maakt me ook boos wanneer ik iets onrechtvaardig vind. Ook al is dat het probleem van iemand anders, bemoei ik me vaak. En ik moet niet, maar ik reageer wel. Mijn ouders waren tegen het feit dat ik bokste toen ik klein was, omdat ze vonden dat het een jongenssport was. En ik had het een beetje moeilijk met mijn vader. Hij wou echt niet dat ik ging boksen. Maar op een moment, ik denk dat ik misschien 13 of 14 was, heb ik gezegd, papa, ik ga boksen. En punt. Hij heeft zijn leven gehad, hij heeft alles gedaan wat hij wou doen. En nu mag ik boksen van hem, maar hij zal het eigenlijk moeten, want ik wil hier blijven. 1, 2, 3, là, là et ici. Ok, encore une fois. Alhamdulillah. Veel mensen zeggen van mij dat ik een garçon manqué ben, dat ik een karakter heb van een jongen. Maar er zijn geen karaktereigenschappen of sporten of jobs enzovoort die enkel voor jongens zijn. We zijn in de 21e eeuw. Meisjes kunnen nu ook vechten. Meisjes hebben ook hun eigen karakter. Mais non, mais tu me laisses pas frapper! Pourquoi tu fais ça? Tu m'énerves! Tu m'énerves, oula! Oui, mais... Vrouwen zijn sterk. Vrouwen zijn sterker dan mannen zelfs. Er zijn veel dingen in mijn leven dat er gebeurd zijn dat ik soms niet eens over praat of dat ik er gewoon niet kan over praten. 6 à 8 uur in een cellule, dat is een paar keer wel gebeurd.